Het Harmoniekwartier, het gebied tussen de Nijstad, het Schavenek en de Iperdouwensteeg, is al jaren de rotte appel van de Leeuwarder Binnenstad. Het lijkt erop dat het nou eindelijk ompakt wordt. Daar heeft de gemeente daar al jaren een hele hoop pan aangekocht. En we starten nu met de planontwikkeling samen met het Friesland College, die daar zijn D-Drive-opleiding en zijn podiumopleiding starten wil. En met Poppodium Romein, die daar een poppodium realiseren wil. Het Friesland College had 400 leerlingen die een kunstopleiding volgen. Ze zitten nu op het Leeuwarder industrieterrein De Hemrik, maar matten hier in 2015 uit. Huisvesting in het Harmoniekwartier zou een uitkomst wijzen kunnen. Inhoudelijk sprutsen is dat een hele mooie kans, omdat je in feite een aantal partijen op het gebied van cultuur bij elkaar kan brengen. En dat versterkt natuurlijk. En het is natuurlijk, ik zei, dit soort opleidingen, dat vergt hele dure accommodaties. Als je aan geluidsinstallatie en serveren tank en ik hoor de investeringen. Nou, als we dat met andere partijen gezamenlijk in de broeken, bijvoorbeeld met Poppodium Romein, dan kan dat natuurlijk voor u heel aantrekkelijk wezen. Ik Poppodium Romein zucht een verhuizing wel zitten. Wij mogen rond 1 uur nachts iepen wezen en soms tot 2 uur. En ja, dat is een grote beperking voor een pop- en jongere cultuurpodium. Wij willen graag de nacht in en dat is hier mogelijk omdat het hier een horeca-concentratiegebied is. En waar we nu zitten is het een horeca-deconcentratiegebied. En ja, dus alle kansen zijn aanwezig om daar succesvol te wezen hier. Er is het treinplan dat uit kiezen wordt in, kosten 20 miljoen euro. Komende maand praat de gemeente Rio de plan. Wat alles mooi zit is het vernijde Harmoniekwartier in 2014 klaar.